1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 47, 48, 49, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 67, 68, 69, 70, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ongeveer 125 zit erop. Dat is net misselijk. En die zit nou meer op, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. De beschrijfcactus. Alleen dan maar ze net in de jaren krijgen, want er zit van die weerhekje dan, hè. Als de drank komt, dan bloed ik gewoon in het vel hangen, ja. Gatsie. En dan geef ik mij een skilmesje en dan scrap ik ze eruit. Dat ik zeg, dat mag veilig net aankomen. Dan is het malheur met die grote nurrelt. Maar en hoe vaak heb je zelf dat takel in matten, maar je skilmesje? Nou, stek op wat keer van een week ik na een keer. Ik was toen week met deze dingen even bezig. En ik was dan kwam ik het krek even met de arm. Die weten geen aan toch ik. Dan stek ik 5, 6 van die nulletjes erin hangen. Ja? Ja? Ja. En je wijn je al in? Ja, nou al. Eind maart is overleden dat. Dat zijn orenberichten. Ja, want dan die ik me aan de bloem en zij die dan met de bloem. Want ja, dan weet ik even boeten, dat vond ik altijd mooi. Dus wat een gezamenlijke hobby. Ja. Ja. En nou maak je er dus wat al in dan? Ja, dan mag ik er er alleen voor. Heb je er dan wel nog, Tom? Ja, waarom net? Ik was het leven hier trouw in weten, nog. Ik heb wel achter de graan zitten, maar ik zei, daar komt er ook net mee. Nou. En nu heeft hij weet nou wat afleiding, maar nu ben je iedere keer met die bloem bezig. Ja. En als die nou net hier, ja, dan zit misschien in de huis iedere keer. En dan begint het weer te denken. En nu denk ik, en daar leidt wat. En ik was in best in weten tijden in weten met de bloem. Maar dan had ze gedachten weer even ergens door. Ja. Nou. Ja. Dat. Dus het helpt wel, een tuintje? Ja, ja. Ja, je hebt wat meer afleiding in weten. Maar dat stond er niks uit. Nou. Het de groene beest zo heet. Omdat heel veel groen is. Ja, dat is een goed toen nooit dacht. Ja.
Er is groen gras. Er zijn groene planten. De bladeren van de boom zijn groen. De muren binnen zijn groen. Er is heel veel groen. Ik weet zelfs haast niet meer wat er allemaal groen is. Hé, hij eet mijn brokjes op maar mijn vingers. Vies het ook leuk dat dit nou een beetje zo is, maar een heel soort green erbij? Ja, want mijn lievelingskleur is het ook. Waarom is dat zo bijzonder hier? Nou, ik denk dat de best is voor de gers en de bjem. Maar voor u is ik de dieren en het lekker boeten wezen. En dingen al hier herbroeken. En we broeken ik goedkope materialen, waar ben ik mijn badje kennen. Dat is bij ons meer het groene. En hoe origineel ben je met dit idee? Wij menen dat wij de eerste BSO in Friesland binnen, maar dat mag ik nog wel uitzieken. Waarom is het je zo leuk? Omdat er zijn leuke dingen en er zijn konijntjes. En het zijn een buis waar je op kan zitten. Heel veel dingen. En heel veel. En er is ook een zandbak. En is het ook leuk dat het boeten is? Ja, dat is leuk. En waarom is het nou juist boeten zo leuk? Kun je toch mij dat uitlezen? Nou, want dan is het veel gezelliger en veel ruimte. Dus dan kunnen we leuke dingen doen. En dan is het meer leuker om leuke dingen te doen. En de appeltjes doe je straks in de bjem.